Een parkje, een boulevard en meer plekken om buiten te studeren. De upgrade van de Zernikelaan is bijna af. Het project werd gisteren na bijna 3 jaar werk officieel opgeleverd. Naast de openbare ruimte is ook het verkeer aangepakt met bredere fietspaden en wegen. Aannemer Sander de Haan ziet dat studenten blij zijn met de veranderingen. De gebruikers zijn over het algemeen heel positief. Als we kijken naar de gehele omgeving, de groene omgeving, maar ook de gebruikersgemakken die we hebben weten te realiseren, zijn de gebruikers zeer positief. We hebben het ook afgelopen zomer kunnen zien, waarbij de studenten volop gebruik hebben gemaakt van alle faciliteiten die wij hebben mogen realiseren. Bij de Duizendburg vijver hebben wij een hele aanlegstijger gemaakt met groen. En je ziet ook dat daar studenten gretig gebruik van maken. Dus dat is voor ons absoluut mooi om te zien. Tot voor kort stond eigenlijk het verkeer hier centraal aan de Zernikelaan zo snel mogelijk van A naar B komen. En nu is veel meer het verblijf centraal komen te staan. Dus je kan hier zitten, je kan hier eventjes in de zon van iets genieten. Je kan studeren in de zon als het mooi weer is. Je kan even aan het water zitten. Kortom, de beleving van de ruimte, het echte campusgevoel, hè, zoals je dat ook wel van, misschien van beelden kent vanuit de Verenigde Staten bijvoorbeeld. Dat proberen we hier ook te creëren. En met deze upgrade gaat dat ook zeker lukken. De komende tijd gaat er nog veel meer gebouwd worden op de Zernike campus. Er komt heel veel nieuwbouw, hè? Dus er zullen een aantal onderwijsgebouwen komen erbij. Er zullen nog veel meer bedrijven komen. En we zullen ook nog verder gaan met andere delen van de openbare ruimte. En op termijn zullen we hier ook, kun je hier ook wonen. Dus we gaan ook voor, met name voor studenten, maar ook voor anderen, ook huizen aan toevoegen. Dus het wordt echt een stadsdeel waar onderwijs en werk natuurlijk centraal staat, maar waar straks ook gewoond kan worden. En waar het voor iedereen ontzettend leuk is om even langs te lopen, langs deze prachtige boardwalk. Kortom, een prachtige plek in onze mooie stad.